Yo mensen, vandaag een nieuwe video. Vandaag een unboxing van Koop Je Gadget. Het is niet het is geen grote unboxing. Ik heb een aansteker besteld. Best wel snelle levering. Ik heb hem zondag besteld en dinsdag heb ik hem gekregen en vandaag is het dinsdag. Nou, dan kijken we wat erin zit. Nou, dit is de aansteker. Kostte 6 euro. Echt fijne aansteken, vind ik zelf. Er zit ook een lok op. Nee, wacht, er zit geen lok op. Ik weet al wat het is. Als je deze aandoet en je doet dit ding naar achter, dan blijft de vlam. Dus als je wil stoken en snel alles achter elkaar wilt doen, dan moet je dat gebruiken. En dit is dan het voetje. Nou, die kan je er mooi inzetten. Nou, er zit nog meer in, zie ik. Hop. Koop Je Gadget. Bedankt voor de bestelling. Nou, een hele lap tekst. Nieuwe kaartjes volgens mij, denk ik. Ja, zit er nog wat meer in. Oh, er zit nog meer in. Het zijn een sticker. Nog meer? Nee, niet meer. Nou. Dit is dus de unboxing van koopjegadget.nl. Deze aansteker heb ik besteld voor 6 euro. Ik zal nu niet meer gaan bestellen, want de kans is dat je het na oud en nieuw krijgt. Ja, ik heb de gok er toch op gewaagd. Dus doe een blauw duimpje omhoog. En dan zie ik jullie bij een nieuwe video. Later.